Ja mensen, dat ik buk nu, maar dat is omdat ik jullie me anders niet zien. Dus we gaan kontje knallen doen. Dat betekent dus eerst een panna, kontje knallen doen. Dus eerst een panna tegen krijg je dan mag de ander volle 3 keer voor de 2 meter kontje knallen. Gaan we doen, let's go! Kom maar. Ik heb hem. En hij heeft het kontje. Lekker voor hem. Dat was een slaan, man. Ja! Dus hij gaat eraan. Doe 2 rondes, hierna ook nog eens. Let's go mensen, super. Ik ga moet kontje helaas 3 meter in. We doen maar gewoon 2 keer. Kijk, voilà. 2 keer. Nee, wacht af eens. Ja, doe. Laatste keer. Nee. Oh, dat is wel. Oké jongens, hij is er. Kwartie, kwartie. Dat was mooi. Ah, nee. Hey mensen, bedankt voor het kijken naar deze video. Abonneer, like. En deel met je vrienden natuurlijk. Deel met je vrienden op Facebook, maakt niet uit. Maar En dan komen we snel een nieuwe aflevering aan. is Dus, goed. Hoi! ciao.